Heb je het al gehoord? Is voor deze zingen in de zomer het thema woord. Nu 35 jaren lang evangeliserend getuigen in woord en met zang. Met vele liederen van allerlei soort worden deze uit duizenden stemmen gehoord. Zo wordt er de Bijbelse boodschap verwoord. Heb jij het ook al gehoord? Zeg het dan voort. Zeg het dan voort. In dit thema ligt opgeslagen de doelstelling van zingen in de zomer. Het evangeliewoord zingend uitdragen. Op dit thema heb ik een lied mogen schrijven. In het eerste couplet zingend hem te loven en te prijzen. 1 Kronieken 29 op Psalm 150. Zal ik even voorlezen? Van hoog tot laag zijn wij hier tezamen. In uw naam, in uw naam. Laat ons dan zingen, hij gaat vooraan. Hij is ons voorgegaan. Hem zij de lof, de dank en de eer. Juichend getuigen van onze Heer. Met heel ons hart, het hemellicht gloort. Heb je het al gehoord? Het tweede gebed is de God sprekende stem. Matthäus 24. Gods woord dat zegt, de tijd is nabij. Ja, ook voor mij, ja, ook voor mij. Rampen en oorlog, wereldgeweld, deze zijn reeds voorspeld. Nog is het tijd om tot hem te gaan. Kom en besluit die weg in te slaan. Spreken daarvan, ziet op, zeg het voort. Heb je het al gehoord? En dan het derde couplet, Gods roepende stem. Hierin, het was wijlen even de boer, vader van Klaas, het opa of werven van Jan, die 35 jaar geleden voor het eerst voor het zingen in de zomer met het ene woordje, en dan komt het, kom, als thema meegaat. Neigt dan het oor en hoort naar zijn stem. Kom dan tot hem, kom dan tot hem. Hij die ons roept, ja jou en ook mij, mensenkind, kom erbij. Leid ons dan, Heer, in vallen en staan. Uit uw genade mogen wij gaan. Ga dan van hier, houd vast aan zijn woord, nu je het hebt gehoord. Zo heb ik in alle eenvoud een steentje mogelijk bijdragen aan zingen in de zon. Dank u wel.